Een goeie morgen. Goeiemorgen. Altijd blij en vrolijk. Ja, altijd blij en altijd vrolijk. Dat is onze kleine Giel. Wat een mooie dag vandaag, ja. Hè? Ja, mag gezegd hele worden. Goede ochtend. Een hele goede morgen. Een hele goede ochtend, dat zeg je niet, hè? Een goede ochtend. Ja, ik weet het niet. Het is een goede ochtend. Dat is wel. Het is een goede ochtend. Het is een mooi weer, het zonnetje schijnt, de lucht is blauw. En ons Juleke is weer vrolijk, zoals eigenlijk altijd, hè, de laatste dagen. Hij is zo beginnen heel veel lachen, terwijl dat we hier op trip waren eigenlijk. Ja, ik denk dat hij het fijn vindt. Hij is er zo wat mee begonnen toen dat we begonnen aan onze trip. Ja, misschien ik denk vindt dat hij het wel heel erg leuk. Ja, inderdaad. Ja. Komt ook nog geen einde aan, want we gaan nu, nu niet, maar nu, want nu zijn we weer nog aan het wandelen. We zitten nu nog in België, maar we gaan naar Nederland. We gaan naar de Nederlandse kust. Jean heeft er nog nooit overnacht, ik één keertje, maar dat is alweer een hele lange tijd geleden. En we gaan nu naar Nieuwvliet. Nieuwvliet is een Nederlandse kustgemeente, ik denk ik. Hier is Arbeien. Ja. Ah, wat heb je hier? Arbeien. Arbeienautomaat. Heb je daar zin in? Ja. Dan moet je een potje kopen, hè. Hoeveel kost het hier? €2,50 maar. €2,50 voor een volledig bakje aarbeien. Dan moet ze hier onderin steken. Heel rustig. En welk bakje willen wij? Oh, dat weet ik niet. Kies maar. Maar eerst moet je misschien aanduiden wat je wil, nee? Nee. Ja. Ta-da-ta-da-ta. Hey, dat is fijn. Arbeidjesonderweg. Hey, dat is leuk. Dicht, ja, terug dicht. Hè. Hopsa. En dan kan er geswitcht worden. De carousel is gedraaid. Yes, en we hebben lekker arbeidjes. Hey, leuk hè? Waar een buggy allemaal niet goed voor is. Hè? En vind je het lekkere arbeien? Het valt goed mee. Ja, ze zijn een beetje zuurig. Ja, het seizoen is het ontbijt, want het seizoen is bijna over. Ik denk dat het seizoen gedaan is van de aardbeien. Ja, toch. Je proeft het. Ik ben er toch wel blij mee. Ze zijn niet super zoet of sappig. Ze zijn zo wat klein en een beetje zuurig. Klein, maar fijn. Ondanks dat zijn ze wel nog niet slecht eigenlijk. Nee, ze smaken nog. Dus zoals ik al vertelde, we gaan dus naar Nieuwvliet. We hebben daar een landbouwvakantie geregeld. We gaan er toch wel voor 5 dagen naartoe. Ja. In totaal. Dus iets om naar uit te kijken. Heel erg hard naar uit te kijken. Ja. En vandaag is het zover. We gaan het daar gaan ontdekken. We zijn weer heel erg benieuwd. Ieder landbouwpark heeft ons altijd al verrast. We hebben heel wat landbouwparken gedaan. Telkens is het weer iets anders. Je kan geen enkel landbouwpark met elkaar vergelijken. Dat is iets uniek. En dat zorgt er ook altijd voor dat het altijd een grote verrassing is als je naar een nieuw park gaat van wat gaan we er nu weer aantreffen. Het is voor Jules de eerste keer land al zeker? Ja. Ja. Leuk hè? Dat gaat leuk worden hoor. Hij wil het pijn. Hij lacht. Koffers zitten in de auto. Wij zitten in de auto. Jules zit in de auto. We zijn klaar om te vertrekken, ja. Hè? Waar gaan we eerst naartoe? Je moet wel zeggen, onze auto begint over iets voller en voller te geraken. Terwijl we het wel heel deel ook al met mijn mama hebben mee. Ja, ik denk dat we eens een keer onze auto terug een beetje wat moeten allemaal goed steken. En terug in kijken om zakjes misschien samen te steken en niet al die zaken. We moeten onze auto nog eens eventjes herordenen, denk ik. Met een flesje in de weg. Oh, ja. Het is duidelijk wie dat er een flesje in de weg heeft eigenlijk gezet, hè? Onze Jules, hè? Ja, dat zal wel. We rijden nu naar Knesselaren. Dat is op de baan van Landal. Stoppen onderweg. Daar. Onderweg. Dus niet op de baan van Landal, maar wel onderweg naar Landal. We zijn toch nog maar een beetje afgeweken. We zitten nu in Sijsselen. En ik weet niet of je hier nog gaat zien. Die zit daar in het bos. Momenteel een geocache aan het zoeken. Maar we vinden hem niet. Ik ben het ook al een keertje gaan zien. En nu zijn we aan het kijken. Maar ja, met natuurlijk met ook onze Jules erbij. Onze kinderwagen kunnen dus niet zo heel gemakkelijk eventjes daar gaan zien. Dus eventjes elk om de beurt. Maar ja, volgens mij ligt het hier gewoon niet. Ik weet het niet. Ik vind hem in ieder geval niet. Maar het is hier wel een hele mooie gemeente, Sijsselen. Het is een wandelingetje wel doorheen zo'n woonwijk. Maar het is wel rustig. Het is wel mooi. Echt ideaal eigenlijk ook om met ook onze kinderwagen een beetje te wandelen. Het is ook nog mooi weer. En zelfs als we dan hiermee klaar zijn, dan kunnen we richting Nieuwvliet. Ben jij aan 10? Wil je graag je titje? Oh.
Chatty patat. Mijn lieveke. En onderweg komen we ook nog een keer een lief paardje tegen die een beetje aandacht wil van Jenno. Je lijkt wel een klein beetje wat bang van het paard. Je trekt dat een keer terug als het paard beweegt. Ja. Een paard is onvoorspelbaar. Je weet nooit wat daarmee gebeurt. Dat is hetzelfde waar. Geld bijt dat plotseling. Ja. Of ik weet niet, kan een paard bijten in de mensenhand? Tuurlijk. Of je stoot het. Dat is daar kan je niet van winnen van zo'n paard. Nee, het is als sterk. Als je aanvalt, is het gedaan. Het is een beetje een groot beest ook, hè? Voilà. Dag, eng paard. Altijd voorzichtig zijn met paarden. Maar toch, en toch wil maar je altijd even stoppen voor een streeltje. Een streel moet kunnen, hè? Ja. Maar niet meer. Kijk, hij volgt jou. Ja. Kom maar mee. Maar een geocache, kom maar mee. Want het is hier mooi, hè? Het is hier prachtig. Zalig, zo rustig. Heel mooi, man. Ja. De geert te chillen. Ja, ja. Is hier leuk, hè? Ja. We zijn gestopt met de wagen. We hebben een heel ritje gedaan. Ja. We zijn nu uitgekomen hier in het Landalpark. Kijk, dit is hier het park. Wij zijn zo net hier aangekomen, zo. Dan zijn we naar beneden gereden. Tot en met hier. Hier is ons huisje. Ga maar eens gaan kijken. Kom maar eens zien. Hè? Dit is hier de eerste slaapkamer. Ziet er gezellig uit. Hier ook nog een deur. Wat zou erachter zitten? Aha, de badkamer. Met hier een douche. Een speciale douche precies, hè? Ah, het is een sun shower. En wat is dat? Een zonnebank? Ja. In de douche? Ja. Kijk maar. Wauw. Amai. Wat een warmte. Ja, en zonnebankje. Speciaal. Dat heb ik dus nog nooit eerder gezien. Maar wel leuk natuurlijk om eens te mogen ervaren. Hierachter het toilet. En dan loop je door. Dan hebben we, stoten we uit op een trap. Daar gaan we straks op. Hier hebben we de keuken. Ja. Hier heb je ook nog een eettafel. Kijk wat hier op tafel staat. Zeeland. Ja. Lekkers uit Zeeland. En dan hier een zitgedeelte. Sofa, twee stoelen nog erbij. Nee. Televisie. Mooi, hè? Heel mooi. En wat is het uitzicht? Groen, groen, groen. Kijk, daar zie je paardjes staan. Mooi, hè? Oh. Ja. En hier een heel gezellig tuintje. Dat is gezellig, hè? Dan zal ik eens naar boven gaan kijken, hè, wat er boven nog te zien is. Ja, hierboven heb je ook nog eens een slaapkamer. Die is nu niet opgedekt, dat is ook niet nodig. En ook nog eens een badkamer. Hey, en dat met iets leuk hoor. Dat vindt jullie altijd leuk. Ja, ja. Ah, er is een bad. Yes. Yes. Leuk, hè? Dat vindt jullie wel leuk hoor. We gaan naar een bad gaan, schatje. Ja. Heb ik nog iets vergeten? Yes, hier is nog een sauna. Aha. Wauw. Een sauna. We zullen mama en papa een keer moeten nemen als je aan het slapen bent. Ja. Ja. Lekker ontspannen hier in de sauna. Leuk, heel leuk. Hey, wat vind je ervan? Top. Leuk. Heel, heel tof, ruim. Hè? Ja. Ik moet zeggen, het is echt extreem ruim huis eigenlijk. Ja. Ja. Echt goed, hè? Dus vind jij het ook goed? Ik vind alles goed. U vindt alles goed. Moe. We hebben hier net een bedje klaargezet voor een Jules, maar eigenlijk gaan we dit gebruiken als een parkje. Heel erg gemakkelijk. Nee, een kijk, boxje. Je gaat zo in de sleutel zitten. Dan. Oh, kijk. Voilà. Yep. Zo gezellig. In de oh, wat wordt hij groot. Allee, jong. Grappig. No. Schattige toch, wat word jij groot. En voordat we dadelijk weer al opnieuw de volledige mompolis over ons overheen krijgen, het was echt maar een paar minuutjes hoor. Of zelfs een paar seconden. Maar je vond het wel heel leuk, denk ik, hè? Ja. Ja, hè? Oh, schattig. Verwend kindje. Kijk, hier slapen wij dus in dit mooie huis. En Jolien komt buiten. Yes. Wel, denk je, heb jij al de sleutel mee? Wel, dat is een goede vraag. Ja, ik heb de sleutel mee. Kijk, 228. Voilà, het is dicht.
We kunnen gaan. Ja, even een rondje over het park. Goed idee, ik ben kei benieuwd. Vind je het leuk, Juleke? Ik denk het wel. Schatte jaar. Kijk, wij zitten eigenlijk aan de kant van de paarden. Je hebt hier uitzicht op hele mooie paarden. Je hebt hier ook nog een meer in het resort. Volgens mij daar twee meren waar je ook uitzicht op hebt. Denk hier recht voor ons al het eerste. Hier kan je het een beetje zien. Hey, leuk hè? Zo uitzicht op het water. Ja, heel mooi. Ja, het is hier ook heel mooi onderhouden. Het gras mooi afgereden. Het ziet er hier heel gezellig uit. Je hebt hier een mooie dijk die vlak langs het park loopt. Kijk, het is gewoon een hele lange fietsweg of wandelweg natuurlijk, hoe dat je het zelf wilt. Ik denk dat we hier zeker wel eens mooi gaan kunnen komen wandelen. En vanaf hier, sta je zo wat hoger, heb je ook een mooi zicht op een deel van het park. Ze hebben allemaal een andere stijl, waardoor dat je een heel mooi karakter creëert eigenlijk. Het is een mooi park, hè. Het is niet zo allemaal hetzelfde. Hè. Het is mooi. Leuk. Verrassend. Ja, mooi. We zijn even verder gewandeld en hier heb je het hoofdgebouw. Hier ben ik net binnen gegaan bij de receptie. Ik had toen mijn auto hier geparkeerd en dan naar de bungalow gereden. We zijn weer terug omdat we willen eten. We hebben honger gekregen en je hebt hier ook een restaurant. En daar gaan we nu een kijkje nemen. En in Nederland hoef je dus geen mondkapje te dragen als je binnen gaat. Dat is heel vreemd voor ons als Belgen eigenlijk. Hè. Maar het kan dus wel. Ik zie ons voorrecht is hier alvast gearriveerd. Ja, het zit hier mooi, hè? Het is hier echt kei mooi. Ja. Heel mooi. Heel bijzonder. Ja. Het lijkt wel wat zo eigenlijk, als we eigenlijk de lapjes zweven. Zo. Is heel, heel bijzonder, heel mooi om te zien. Daarom in de roeispalen. Ah ja. Kei leuk. Ja, kei tof. Ja. En hier hangt Juleke. Ja. Tegen papa. Te knuffelen. Even en naar buiten te kijken. Ja. Heel fascinerend. Dat ja, is ook heel mooi, hè? En nu is ook nog ons hoofdgerecht hier aangekomen. Lekkere ribbetjes voor Jenno. En voor mij een veggie burger. Smakelijke schatje. Yay! We gaan nog een beetje nog wat wandelen hier. Het is al heel erg stijl. Wat hij er nu omhoog aan het rijden is. Maar we willen toch nog graag de zee zien vandaag. Is hier de zee? Jee! We zijn er geraakt! Ja, goed hè? Oh, mooi! Heel mooi! Blijft leuk om de zee te zien, hè? Foto maken. Goed niet? Ja, ik wil een foto aan het maken. Ik dacht dat jij wilde dat je mijn foto moest maken. We gaan hier niet naar beneden, hè, jongen. Nee. Oh, ik weet je wat ik wil. Ik hoor de zee! Ik hoor de zee! Ja. Mooi. Heel mooi. En we zijn terug. Ja. Het is donker geworden. Ja. De camera valt het gelijk nog goed mee. Het lijkt nog vrij licht, maar eigenlijk is het echt veel donkerder. Ja, het is donker geworden. We gaan nu terug naar ons huis. En dan zijn we morgen weer terug met een nieuwe video. Tot morgen. Ciao. Tot morgen. Bedankt om te kijken naar deze video. En als je meer wil zien, dan klik je maar op één van deze knopjes.